Jennewaard, het wordt wel de platte naar de oude veen neemt. Maar zond de werindeling van 1984 valt Jennewaard onder die extra deal en het grootste pad van de oude veen onder Waasterhem. Maar Waasterhem verdwijnt en dus moet er het nog verdeeld worden. Zowel Ljouwert als die extra deal strijden al langere tijd om de oude veen, maar die laatste gemeente jouwt die strijd nou op. Het had op dit moment net zo volle doel om terug te zetten. Want we weten dat in de Tweede Kamer vooral jongeren zullen naar wat van onderop komt. En in dit geval is dat het gemeentebestuur van Waasterhem. Die had zijn, het moet bij Ljouwert komen. Er zijn geen mensen in de oude veen die een andere mening herkennen. Dus wij denken dat, we weten eigenlijk wel zeker dat de Tweede Kamer volgens zal wat Waasterhem en de provincie zijn hebben. En dat is min nice van Jennewaard. Een petitie om de oude veen bij die extra deel te krijgen smeert Kwartlien nog 1500 handtekens op. Toch leidt het dwarsbelang Jennewaard hem nog deel bij het besluit van BMW. Ja, de ene kant kan het, maar dan mag ik ook zeggen, je had een heulenproton, dat houdt een keer op. Je bent nog vrij mild dan, vind ik. Het koe is net oors. Nou, mild ben we net. Ja, in januari ben we botro reggen. Dat het is weer aangenomen wordt. Het is spietig. Wij hopen wel dat er misschien in de toekomst nog eens een moment komt waarop het ik bij de oren gremia verstandiger liep het om het Nationaal Park de Oude Veen in een bestuurshand te krijgen. Dus misschien dat er dan nog eens wat openingen komen.